We gaan verder met Herinneringen aan het Land, gecomponeerd door Wilco Brouwers op het beroemde gedicht van Hendrik Marsman. De eerste zin, denkend aan Holland, zie ik brede rivieren traag door oneindig laagland gaan, is overbekend geworden. Het gedicht is nagenoeg iedere bloemlezing van bekende Nederlandse gedichten te vinden. Het gedicht brengt ons nostalgisch terug naar het beeld van een land waar we zo van houden. Waar het zo lieflijk begint, eindigt het met de vrees en de stem van het water, met zijn eeuwige rampen. Soms moet je misschien een gedicht laten. Taal en cadans kunnen genoeg zijn. Maar Brouwers ondersteunt de beelden van het gedicht met zijn compositie. En een mooie uitvoering is aan ons. Daarna krijgen we het dubbelkwartet Greeting Song of Spring. Gearrangeerd door Hubarts op een gedicht van de Amerikaanse dichter Hermans. We blijven in de gedichten. Het dubbelkwartet bestaat uit Henny, Ineke, Brechtje, Medo, Dick, Joker, André en Herman, missen we dus. Maria begeleidt op de piano, dan hoort er iets met de piano gebeuren. Er moet een klos onder en weer terug. Ook in dit lied, gecomponeerd in het begin van de 19e eeuw, wordt de beginnende lente en de ontluikende natuur bezongen. Om in de sfeer van dromen en overdenken te blijven, sluiten we af met de zee. Tekst en muziek van Toon Hermans. Toon Hermans heeft prachtige teksten gemaakt en dit lied is door menigeen vertolkt. Jetty had ooit een mooi verhaal over dit lied. Dat heb ik al eens verteld. Toen zij bij een bedleger een mevrouw de vorm repareerde, zei deze mevrouw dat ze het lied De Zee zo mooi vond, maar niet kon vinden. En Jetty zei, zal ik het voor u zingen? Dus ik denk dat Jetty dit heeft ingebracht. We beginnen met Herinneringen aan Holland.